En de Joden zijn Semieten, Gam en Jafet. En Jafet is uit arbeid en Jafet zijn de christenen. De christenen willen van alle volken in de wereld. Maar het belangrijkste wat daarvoor komt daarvoor op een de schaamte, de zonen van Noach, die samen met hem uit de ark waren gekomen heten Sem, Gam en Jafet. Gam was de vader van Kanaan. Met de 3 zonen van Noach begon de verspreiding van de mensheid over het hele aarde. Noach was landbouwer en legde als eerste een wijngaard aan. Hij dronk van de wijn, werd dronken en ging in zijn tent liggen, zonder kleren aan. Toen Gam, de vader van Kanaan, zag dat zijn vader naakt was, vertelde hij het aan zijn 2 broers die buiten waren. Daar namen Sem en Jafet een mantel, legden die over de schouders, liepen achteruit de tent binnen en dekten het naakte lichaam van de vader met afgewend gelaat, zodat ze hem niet naakt zagen. Toen Noach uit zijn moes ontwaakte en te weten kwam dat zijn jongste zoon hem het aanraakte, zei hij: vervloekt zij Kanaan. Knecht van zijn broers zal Kanaan zijn, de minste van alle knechten. Geprezen zij de Heer, de God van Sem. Knecht van Sem zal Kanaan zijn, voor God ruimte geven aan Jafet. Hem laten wonen in de tenten van Sem. Knecht van Jafet zal Kanaan.
genadig. De Heere verheft zijn aangezicht over u en geeft u vrede. Amen. יבוא שלום, וכשיבוא שלום, אז ברכבת ניסע אל המסר, וכשיבוא שלום, וכשיבוא שלום, ניסע לסקיבה לבנון, נשתה לחיים כוס ערק סחלאווי, וכשיבוא שלום. יבוא שלום, וכשיבוא שלום, אז נסתכלל ונצליח, וכשיבוא שלום. יבוא שלום, איך נשתולל אותו היום, נשבור כוסות במגדל ובחיפה, וכשיבוא שלום, וכשיבוא שלום הארץ, ניסע אנחנו לקהיר, וכשיבוא שלום הארץ, אריד אל-עטרה אז ישיר, איזה בסיר, בסיר סלאם, איזה בסיר, בסיר סלאם, איזה בסיר
השם מציון, וראה בטוב ירושלים. יברכך השם מציון, כל ימי חייך. ורבנים לבניך, שלום על ישראל. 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 יברכך השם מציון, וראה בטוב ירושלים. יברכך השם מציון,